Veel rijke mensen uit Wassenaar zijn woedend op zakenblad Quote. Het blad liet een drone over Wassenaar vliegen om van bovenaf foto's te maken van de meest luxe villa's. Lezers van het blad kunnen zo zien hoe de rijkste mensen van ons land wonen. De eigenaars van de villa's hebben Quote een dreigende brief gestuurd. De binnenstad van Den Haag stond maandag helemaal vast door een file van oldtimers. De eigenaren protesteerden omdat ze vanaf 1 januari wegenbelasting moeten betalen over hun oude auto's. Vanaf het Lohman Museum trokken de auto's in een langzame stoet naar het Malieveld. Vanaf daar gingen ze te voet verder naar het Binnenhof om een petitie aan te bieden bij de voorzitter van de Eerste Kamer. Bij de TU Delft werd maandag een robot gepresenteerd die zelfstandig kan vliegen. De Delfly Explorer lijkt op een libelle en weegt 20 gram. De uitvinding is een grote doorbraak voor de TU Delft. Het kan bijvoorbeeld gebruikt worden om leidingen in een fabriek te inspecteren of om publiek te filmen tijdens een concert of dansfeest. Alle cadeaus van de actie Donate a Gift zijn ingepakt. Tot zondagavond waren vrijwilligers ermee bezig. Oorspronkelijk was het de bedoeling dat er 10.000 pakjes zouden komen. Uiteindelijk werden er meer dan 20.000 pakjes gedoneerd.